Deze keer in B2S Television. Het B2S creatieve team zit bij elkaar voor Hardbase. DJ Rob en DJ Paul Elstak over Back to School. En we gaan knallend het nieuwe jaar in met 2010 is for you. Het creatieve team achter B2S is al weken druk in de weer om de plaatjes en schetsen voor Hardbase te ontwikkelen en verder uit te werken. Uiteraard gaat het decor nog groter en vetter worden dan de enorme LED-wall van 2009. De ontwerpers over het creatieve proces. Ja, we zijn druk bezig, Hardbase 2010. Geluid is heel bepalend. We zijn de plaatjes uit aan het werken. Ik heb wel even lang genoeg dit gezien. Hop. Dus ja, we zijn lekker bezig. Ja, zeker weten. En we bedenken hem eigenlijk helemaal om het geluid heen. Vorig jaar een enorme wand. Dit jaar gaan we eroverheen. Het gaat super vet worden. We zijn er echt alles in aan het stoppen. En we gaan gewoon echt serieus knallen. Het is plaatjes, moodbordjes, schetsen, afgekeurde plannen. Alles zit erin. Dus, we zijn lekker bezig, dus als je het erg vindt, gaan we snel weer door. DJ Rob en DJ Paul Elstak staan bekend als de grondleggers van het legendarische Back to School. B2S sprak met de pioniers en vroeg ze wat we op kerstavond kunnen gaan verwachten. Back to School, het leuke van Back to School is dat je eigenlijk een mix van muziek hebt. Dat het niet echt geënt is op één ding, zeg maar. En als het maar leuk en gezellig is. En de mensen die willen ook van alles horen, die zijn niet zijn gewoon op die avond sowieso gezellig. Ja, dat is juist leuk eigenlijk. Je kan elke alles door elkaar draaien. Ja. En dat maakt het wel... Dat geeft een bepaalde sfeer ook. Voor mij is Back to School niet alleen old school. Al zou je dat wel zeggen. Maar voor mij juist niet. Het is meer hardere stijlen, de wat jump-achtige, maar niet jump, maar weet je wel, dat is wel jammer, dat het jump op een gegeven moment dat het taboe werd. Want daar is eigenlijk Back to School groot mee geworden met die sound. Niet van echt op een gegeven moment de commerciële jump, maar echt wat ervoor lekker die, weet je, die jump. Ja, die nieuwe stijl. Ja, nieuw stijl, Techno Warriors, weet je wel, dat waren hele goede producers. Maar dat was, vond ik ook Back to School. Old school gecombineerd met nieuw stijl, dat heette het toen de tijd. UC Records, weet je wel. Three Hands. Ja, dat waren de klappers. Hij kan ook Engels. Nou, hij komt toch te laat, denk ik. Dus dan begin ik gewoon. Maar wat gaan we draaien? Ik denk wat de avond vraagt, weet je wel. Ja, kijk, avond, 4:05 zit je in een early rave tijd, want je kan niet oldschool draaien, dan is het al te laat. Dus de laatste twee uurtjes, dan is het gewoon... knallen. Je zal me helemaal geen reet van snappen wat we draaien eigenlijk, want ik snap ook niet meer wat we allemaal gaan draaien, maar het wordt echt super gezellig. Maar ja, dat weet je eigenlijk wel, want het is altijd gezellig, dus iedereen komt altijd. Dus je hoeft niet te promoten eigenlijk. Nee, kom gewoon naar Back to School. Gezellig. Op oudjaarsavond sluit je het jaar knallend af, met het allerlaatste feest in Parkzicht Rotterdam. Nog één keer zetten DJ's als Rob, Stanton en Lars de boel volledig op zijn kop. En kun je genieten van de beste oldschool klappers. Kaarten zijn nog te verkrijgen via Ticket Online. Maar wees er snel bij. See you next time.